Het eerste Mierskipke wordt op het stuit bouwd op een werf van ROC de Friese Poort in Snits. Nou ja, zoals je hoort, ben nou die jongens die ben druk bezig om alle stringers uit te hechten. En ja, daar begeleid ik die jongens gewoon een beetje bij. De boot wordt als bouwpakket bij de klant aanleveren, met tekeningen erbij. Maar dan nog is het net voor elke niet makkelijk te dwaan. Je moet een wel losje kennen. Als je hier de beplating zou krijgen, dan kom je hier nooit weer bij, maar het lasten. Dus hier dit soort dingen, dat moet je van tevoren moet je dit al lassen. Hier ik. Ja, want als die plaatje erop komt, dan komt je nooit, maar die lasttoorts komt je nooit weer bij omdat het goed te lasten. De stichting Elektrisch Varen richt het hem vooral op verenigings. Zo kunnen mensen maalkoor als Mierskip de boot keepje en in elkaar zetten. Het is een snijpakket, een bouwpakket. Een beetje IKEA-achtig bouwpakket, wat zelfs door leerlingen van een squalle in elkaar zetten werken. En het is zo uniek dat elk onderdeeltje is nummerd en past precies in het volgende onderdeeltje. Zo wordt het elektrisch varen bereikbaar voor een grotere groep. Als de keepers het werk zelf doen, worden de kosten ook lager. De kosten van een bouwpakket met een elektromotor en een accupakket worden ongeveer roest op €12.500. En als de boot helemaal klaar is en ree is om te varen, dan zou er wel een waarde van €20.000 verdiend worden kunnen. Dus zo'n €1.000 kun je dan zelfs verdienen. De boot is na je weekend te zien bij de beurs Boot Holland.